Goedemiddag. Goedemiddag. Geachte veteranen, familieleden, vrienden, overige belangstellenden. Namens het gemeentebestuur van Drimmelen heet ik u van harte welkom op deze bijeenkomst in het gemeentehuis ter ere van de Nederlandse Veteranendag. Een dag om u, veteranen, te bedanken voor uw inzet in dienst van de vrede. Het zal wel mijn laatste Veteranendag zijn, niet de uwe, maar de mijne. Want ik stop als burgemeester eind van dit jaar. En wie er ook burgemeester gaat worden, hem of haar, ik zal hem of haar in ieder geval vertellen dat we hier een hele goede traditie hebben als het gaat om het organiseren van een lokale Veteranendag. Nadat die weer landelijk is geïntroduceerd, hebben wij dat gelijk als gemeente opgepikt. En die traditie die moet natuurlijk in stand blijven. Ik had niet gedacht dat ik hier op een Veteranendag zou staan, terwijl er een oorlog in Europa gaande is. Een oorlog in Europa in onze tijd. Onvoorstelbaar, ongerechtvaardigd, zonder enig respect voor mensenlevens en veroorzaakt door een land waar de autoritaire heersers geen democratisch tegenspel hebben. Bijzonder is ook, weer van andere orde, dat de gemeenteraadsverkiezingen van dit jaar hebben opgeleverd dat er weer een veteraan lid is geworden van de gemeenteraad van Drimmelen. Een zogenaamde jonge veteraan, Mario Ruys. En helemaal bijzonder is dat we een kunstwerk gaan onthullen in het park bij het gemeentehuis. Op initiatief van kunstenares Yvonne van Oosterhout uit Ter Heide is het kunstwerk De Beleving tot stand gekomen. Kortom, een mooie zonnige middag met een klein uitstapje naar buiten als u meegaat. En ik ben blij dat u er allemaal bent. En ik hoop op een waardevolle en heel prettige middag. Heer de Kok, Veteranendag is toch eigenlijk op 25 juni? Er is een landelijke Veteranendag en die is vaak op zaterdag. Maar wij willen de mensen die veteraan zijn in de gemeente Drimmelen in de gelegenheid stellen ook om lokaal Veteranendag te vieren. Dus wij doen het altijd op een andere dag dan de nationale dag, zodat ze als ze willen naar beide kunnen, maar in ieder geval naar de gemeente Drimmelen kunnen. En deze keer viert het op de 17e? En we hebben deze keer gekozen voor de 17e. Dat kwam gewoon beter uit. Ja. Het is niet uw 17e keer, hè? Het is niet de 17e keer, nee. Want na een paar jaar nadat ik burgemeester werd, werd die Veteranendag weer ingevoerd. Er is door de Nederlandse overheid jarenlang heel slecht met onze veteranen omgegaan. En gelukkig is daar een kentering gekomen en hebben gezegd, we moeten die veteranen eren. Toen is dat nationaal weer ingesteld en wij hebben gelijk dat ook lokaal overgenomen en zijn we begonnen met elk jaar een Veteranendag te organiseren in de gemeente Drimmelen. En de hoeveelste keer is dit voor u? Ja, er zijn er twee tussenuit gevallen door corona, dus ver over de 10. Dus u bent zelf al een veteraan aan het worden? Ik ben in bestuurlijk opzicht, in het openbaar bestuur ben ik wel een veteraan, maar ik wil me niet meten met de veteranen die militair zijn geweest. Begrijp ik, die hebben weer een hele andere roeping en u heeft uw roeping en die zit er bijna op hier. Tot eind van het jaar ben ik nog volledig beschikbaar, maar daarna gaan we stoppen. En gisteren is de vacature voor burgemeester van Drimmelen door het ministerie van Binnenlandse Zaken in het staatsblad gezet. Dus iedereen kan gaan solliciteren. Heeft u daar nog invloed op uw opvolger? Nee, totaal niet. En het is ook niet de bedoeling dat de zittende burgemeester zich daarmee bemoeit. Dat doet de vertrouwenscommissie die gekozen is uit de gemeenteraad. En die krijgt aan het einde van de rit een lintje. En tot ziens. De vertrouwenscommissie of die een lintje krijgen? Nee, dat u een lintje krijgt. Nee, dat is niet nodig. Nee, dat is niet nodig. Nee. Ik denk dat een hele hoop van de inwoners daar toch anders over denken. Nou, ik heb het altijd als een eer beschouwd om hier burgemeester te mogen zijn. Ik heb het altijd heel graag gedaan. En dat zal ik ook tot de laatste dag doen. Daar rekenen we op. Dank voor dat u even tijd voor ons had. We treffen u nog wel een keer voordat u weggaat. Ik ben nog niet weg. Hou ik u aan. Oké. Dank u wel. Oké. Tekst om te verduidelijken waar het kunstwerk over gaat. Op de sokkel staat de witte anjer, symbool voor erkenning en waardering van onze veteranen. Er is ook een wereldbol te zien,
De dragers van de Wereldbol, het draaginsigne van de veteranen, symbool voor vrede, veiligheid en vrijheid. En de Wereldbol staat symbool voor de vrijheid van de aarde, wordt gedragen door hen die wereldwijd hebben gestreden voor een stabiele en veilige samenleving. Herman de Beer, veteraan al hoe lang? Je bedoelt de bijeenkomst hier? Nee, hoe lang ben je al veteraan? Vanaf 1962, dus 60 jaar. Oké, en wat was de aanleiding om veteraan te worden? Waar ben je geweest? In Nieuw-Guinea, toen het voormalig Nederlandse Nieuw-Guinea. En dit is de hoeveelste veteranendag voor jou? Nou, vorig jaar heb ik nog een interview afgenomen met de lezing. Was de 12e keer, dus nu de 13e keer. Ja, want we houden jou wel in de gaten, hè? Ja, dat heb ik in de gaten. Maar dat is leuk. Het is fijn dat je erbij bent. En laten we hopen dat er nog heel wat keren zijn dat ik opnieuw naar de microfoon grijp en opnieuw hetzelfde verhaal aan je vraag. Nou, ik hoop het ook, ja. Oké, dankjewel. Nog een prettige dag. Dankjewel. Marco Ruijs, fijn dat je even tijd hebt om even bij Omroep Drimmelen een babbeltje te doen. Ik heb net een veteraan meegemaakt en die doet dat geloof ik voor de 20e keer. Maar jij bent een nieuwtje. Ik ben zeker een nieuwtje. Dit is de eerste keer dat ik hierbij ben. Soms voel je je nog een beetje te jong om veteraan te zijn. Maar als je ouder wordt, dan krijg je toch steeds meer interesse in wat je zelf gedaan hebt. Nou, zo oud ben je nog niet. 41. Nou, is dat nog jong? Jong zat inderdaad. Nee, ik vind het heel leuk om hierbij te zijn. Okay. En ik heb begrepen dat je in Afghanistan of in Pakistan? In Afghanistan, hè? Afghanistan en Irak, inderdaad. Ja. In Irak. Ja. Wanneer was dat? In welk jaar was dat? Afghanistan was in 2005. Okay. En Irak 2003. En we zitten nu in 2022, daar zit 17 jaar terug ze. Ik ben in 2006 afgezwaaid en daarna programmeur geworden. Een kantoorbaan, dat is een hele andere tak van sport. Dat is wel even wat anders, ja. Dat klopt. Maar ik hou nog altijd van buiten zijn en ik ken nog wat vrienden van Defensie waar ik graag mee optrek. Ja. Want zo'n dag als dit, wat heb je daar voor gevoel bij? Ja, er komt toch onverwacht wel een stukje herkenning naar boven. Of lastig uit te leggen. Dan denk ik weer terug aan die tijd. En het nam je eerst verliefd, het was je leventje. Maar het was toch wel veel bijzonderder dan dat je dacht achteraf. En nu ben je hier als politicus aan het werk, zou ik maar zeggen. Ook dat nog, als raadslid. Klopt. Ja, heel bijzonder. Hoe kwam je daar nou bij? Nou, dat is eigenlijk een beetje het verlengde van jezelf inzetten voor je omgeving. Een beetje vanuit Defensie meegekregen, maar dat ging als vrijwilliger, her en der, voetbaltrainer. Na corona, toen werd alles even stilgelegd. En toen kwam de politiek in beeld, toen ben ik voor uitgenodigd. En nu ben ik raadslid. En je kon geen nee zeggen? Ik kan moeilijk nee zeggen. Nee, het is een gevaarlijk antwoord. Maar ik heb, snap ik. Heel veel plezier en heel veel succes ook als plaatselijk raadslid. Er komt best wat op je af, dat kan ik je wel vertellen. Ja, dat had ik al in de gaten. Nou, nee, maar dat is allemaal te managen, gelukkig. Succes. Dankjewel. En dankjewel, hè. Niet die soldaten die trots paraderen, het wapengekletter voor vaderlands eer. Niet de granaten die plots exploderen, maar helpende handen, een gebroken geweer. Zij die het doen, zij die het deden, doen het voor vrijheid, vrede en rust. Doen het voor hen die lijden en leden, bij thuiskomst een lintje en 10 keer gekust. Niet die fanaten in de ban van sensatie, gevoed door de spanning van bommen en bloed. Het zijn onze soldaten met de vlag van de natie, gewapend met liefde, met durf en met moed. Zij die het doen, zij die het deden, doen het voor vrijheid, vrede en rust. Doen het voor hen die lijden en leden, bij thuiskomst een lintje en 10 keer gekust. Want zij die het doen, zij die het deden, in Libanon, Bosnië, Afghanistan. Ze hebben in stilte pijn geleden, met het vaste geloof dat het ook anders kan. Niet de rebellen die doden en dreigen, het mes op onschuldige kelen gezet. Het zijn onze soldaten die zien horen zwijgen, de stilte gezocht in een slaaptablet. Want zij die het doen, zij die het deden, doen het voor vrijheid, vrede en rust. Doen het voor hen die lijden en leden, bij thuiskomst een lintje en 10 keer gekust. Zij die het doen, zij die het deden, in Bosnië, Eritrea, Afghanistan. Ze hebben in stilte
pijn geleden met het vaste geloof dat het ook anders kan. Het zijn onze jongens, het zijn onze meiden, gedropt in de vreemden op een puinhoop van leed. Bij thuiskomst geprezen en ook onderscheiden, met een lintje, een kus, vaarwel en vergeet. Zij die het doen, zij die het deden, in Cambodja, Irak, Afghanistan. Ze hebben in stilte pijn geleden, maar hoe moet je vergeten, als vergeten niet kan.